Hallo, hallo. Welkom weer bij deze nieuwe video. Wij zitten hier in de auto en wij zitten hier alleentjes, want het is eventjes rijden vanuit ons huis. Maar we komen nu bijna aan. We zijn hier nu al in Nunspeet. En in Nunspeet gaan wij gaan logeren bij Tiny House Onyx. En ik ben eigenlijk heel benieuwd. We zitten in een vakantiepark, de Vossenberg. En daar hebben we dan daar hebben we dus een tiny house geboekt. En ik ben heel benieuwd, want dat is eigenlijk voor ons dus eigenlijk de eerste keer dat we dus in een tiny house gaan eigenlijk logeren. En ik vind het wel een beetje wat eigenlijk spannend. Jij ook? Ja, ik vind deze huizen eigenlijk ook wel bijzonder eigenlijk. Kijk, zo zie je een heel scherpe punt van boven. Ja. En dan kijk, we zitten hier helemaal volop hier in het groen. Jules vindt het ook mooi, zegt hij. Jules, mooi hè? Ja, we zitten hier helemaal omgeven door overal bomen, overal groen. Dat brengt toch al direct zo een bepaalde rust met zich mee. Zo, ja. Ik vind dat zelf ook heel erg eigenlijk aangenaam. Dat brengt zo, ja, de natuur brengt eigenlijk ook rust met zich mee. En Tiny House Onyx die ligt dus ook helemaal omgeven door groen. Dus we gaan dus de komende dagen nog lekker kunnen genieten van al dat moois. Hè, van dus eigenlijk de natuur en de herfst, want het is ook alweer terug herfst. De blaadjes vallen nog niet echt al massaal van alle bomen, wou ik net zeggen. Ja. Maar er liggen er wel al eigenlijk een paar. Maar het is ook zelfs zonder dat. Het is hier gewoon fantastisch, dat weet ik nu gewoon al. Bospark, de Vossenberg, hier moeten we in. Hier is de receptie, daar rijden we eens eventjes in. Hè. Ja. Hey. Gaan we eens gaan kijken? Ja. De deur staat hier al open, zie. Voorzichtig, hè. Ja. Mijn koekje in de hand. Hey. Met de deur in bed vallen kan je doen. Hé, hey, kijk eens. Kom binnen langs de slaapkamer. Hij valt er net naast. Jules. Kijk eens hier. Een bed, een elektrisch bed blijkbaar. Met dingen. Dat is luxe. Het kan afgesloten worden met een deur. Voor een tiny house toch al luxueus, als je het mij vraagt. Hier ook nog een tweepersoonsbed. Ja, een mooie bedsteen. Ja, en dat kan je ook afsluiten. Kijk. Ja. Dat is iets praktisch, hè? Ja. Hier ook nog heel wat opslagruimte, een kast. Dat is dan weer slim gemaakt natuurlijk, hè. Als het bed erboven is, kan je dat eronder zetten. Raam, spiegel, hierachter de badkamer, denk ik dan. Wauw, wat een ruime badkamer. Moet eens kijken, hè. Hey, kijk eens hoe ruim. Wauw. Een grote douche. Inloopdouche. Mooi, toilet. Hè? Wastafel, spiegel. Wat een badkamer moet zijn, hè? Yes, en nog meer zelfs. Ah ja, een mooie inloopdouche, inderdaad. En dan hier de woonkamer. Deurtje dicht. Dat ook heel ruim is, als je het mij vraagt. En licht. En keuken ook. Mai, heel groot raam. Hier gaan mama zitten. Uitkijkend over de bossen. Een grote zetel, echt wel groot. Je kan er echt aan je gaan liggen. Een dekbed, hè? Ja, kan het ook als bed gebruiken. En dan nog heel mooie decoratie, zo hierachter, hè? Hey. Heel mooi. Wat mooi hier. Ja, hangmat. Wat ik ook leuk vind, ja, wat ik net zeg, je zit hier echt ook, ja, weer al direct eigenlijk zo, het groen. Alleen maar groen. Op vakantiepark in het groen, dat is leuk, ja. Het is mooi gewerkt. En ook een mooie keuken, hè? Ja, ik vind dat een hele mooie kleur. Zo zou ik het thuis ook wel graag willen, eigenlijk. Ah, kijk, koffie kan je ook zetten, met capsuletjes. Dat hebben we thuis ook. Oei. Ja. Ik word er helemaal wild van. Zou je een boek zou hebben? Eigenlijk zen moeten hebben zen, hier, zen, hè? Zen, wil je ook zen. Wat boeken liggen? Ja. Taal is zeg maar echt maar mijn ding. Bridget Jones, het nieuwe dagboek. Het dagboek van Bridget Jones. Waarschijnlijk is dat deel 1, deel 2. En hier de Zeven Zussen-reeks. Ik ben in één van die boeken nog thuis bezig, maar ik heb hem dus niet mee. Dus hier kan ik het gewoon verder lezen. Ja, als je hier aan begint, dan ga je voor de rest van het verblijf wel zoet zijn, denk ik. Het zijn dikke boeken, hè. Die van de betreurde Lucinda Riley. Ja. Bellen, hè. Er is een telefoon. Ja. Het wel draaien aan het hendeltje, anders kan je geen contact maken. Hé, hey, ik ben helemaal fan. Jij ook? Ja! Ja! Hiebepiep! Hoera! Kijk eens, er zit een beestje hier in een zetel. Zie je het beestje? Kijk, een vosje. En nog één. Kijk daar. Oh, een konijn. Kijk eens daar. Ja, een konijntje. Zie je? Kijk een keer hier. Die heeft oortjes. Zie je? Oh, vriendjes.
zitten in het bos, dus we vonden het belangrijk om onze tulle nog eens mee te nemen. Onze bosbuggy. Onze bosbuggy noemen we hem eigenlijk. Jops. Hops, oké. Amai. Ja, die kan wel wat schokken verdragen en de passagier die erin zit. Ja. We nemen hem niet veel mee en dat vind ik eigenlijk wel spijtig, want het is echt een goede buggy, maar ja, het probleem is een beetje lompgroot. Dat hij heel groot is. Ja, en in onze oude auto past hij helemaal niet. Zelfs niet op de achterbank of zo, dat lukte gewoon niet. We hebben dat wel 1 keer geprobeerd en 2 keren en 3 keren, maar het lukt. Het paste toen niet in onze oude auto. Koffer, onze kleine Peugeot was daarvoor te klein. Onze koffer paste er ook dan zeker aan erbij. En dan moeten we echt de wielen er allemaal af zitten. Echt spijtig hoor. Spijtig, ja, want het is een goede buggy. Maar ja, het is dus wel een hele grote. En ja, dat komt omdat die is ideaal voor op strand te rijden, in bossen. In deze omgeving dus ook wel een beetje. En ja... Maar nu in onze nieuwe auto past hij wel. Dus dat is alweer wel goed. Het is altijd wel, het neemt veel ruimte in, maar hij past dus wel in onze nieuwe auto. En voor deze trip vond ik het heel belangrijk. Ja. We hebben besloten om dus even nog een wandeling te maken, maar eigenlijk maar als Jules. Gewoon lopen, hè? Want we gaan toch gewoon maar op het park wandelen, hè? Of wat wil je doen, mama? Ik weet het niet. We hebben nog even nog wat tijd. Het is nog lekker weer, een beetje... Dan kan hij misschien op de terugweg zitten. Ja. Ah, terugweg zitten. Ja, en nu wandelen, hè? Nu wandelen. Hè? Ja, Jules. Je mooie Jules. Maar groen. Uw jas past. Jij mag zeggen wat bij hun outfit. Hè. Maar kom, het is warm te boven. Jij mag zeggen waar we naartoe gaan, hè? En volgen, hè? Ah, de lampje. Heb je dat weer gezien? Ja. Goed zo. Ga je kijken. Er zijn wat prikkenplantjes. Zo voorzichtig. Kom, we gaan weer verder, hè? We hebben hier al een mooie wandeling gemaakt en net kwamen we hier naast een toffe speeltuin op het domein. En kijk wat dat we hier vonden. Hey, leuk hè? Tutuut! Maar cuties! Die go-karts die staan hier trouwens en ik kan je gewoon gebruiken hè. Hey, leuk hè? Tutuut! Nu gaat mama erachterop zitten, hè? Oei, nee, dat kan niet. Het is maximum 30 kilo. Ik ben wel zwaarder dan 30 kilo. Dat kan zeker niet meer. Ja. Papa, ja. Goed gedaan. Goed gereden. Bravo voor papa. Druk zetten. Druk parkeren. Pas op. Bijna kind omver gereden. Hard duwen, hè, jongens? Ja. Boink. Het was heel leuk, maar het is alweer donker geworden. Ja. We hebben leuk gewandeld. Leuk gespeeld. Leuk even gespeeld op de speeltuin daar. Dat was leuk, hè? Go-kart. Dat was leuk, okay. Terug in het huisje. Netanjaus, ontdek maar. Thuis is goed uitgerust, ook van deze kast. Er zitten allemaal spelletjes in. Waar Jula mee gespeeld heeft. Hij heeft hier al met de puzzel van Boomba gespeeld. En nu is hij bezig met blokken. Die zaten daar ook allemaal in. En kijk, het ligt hier al helemaal vol met blokken. Dan kunnen we een toren maken, hè, Jules? Gaan jullie een toren maken? Ja. En dat is ook wel gezellig aan zo'n tiny house. Alles lekker dichtbij. Dat vind ik gewoon altijd gewoon leuk. Thuis kook ik altijd eigenlijk beneden in ons huis. Dan zijn jullie vaak weer boven. Maar vind ik altijd fijn als we zo ergens zijn dat jullie zo samen zijn. Ja, lekker samen, gezellig. Leuk, mama gezellig. Is aan het koken. En terwijl zijn wij allemaal even aan het spelen, hè. Leuk hier, hè. Met de blokken. Een grote toren maken, een huisje. Hé, hey, gezellig afwassen, hè? Ja. Ik vind dat eigenlijk wel leuk. Ja. Ja, zo even een rustmomentje. Even tijd voor maken, hè? Ja, even een rustmomentje. Het was lekker eten ook. Goed gemaakt. Dus, ja, ik vond het ook goed gemaakt. Het was lekker, ja. Ik heb het zelf gemaakt, maar ik vond het wel lekker, hè? Terwijl ze onze Jules nog naar de tv te kijken. Oeh, spannend, hè? Teletubbies, altijd leuk. Hij heeft zelf niet echt goed gegeten, vind ik. Nee, totaal niet zelfs. Maar ja, bon. Het kan niet alle dagen feest zijn, zeker. Of niet alle dagen veel eten zijn. Maar hij moet ook niet zitten dwingen. Hij wil absoluut niet eten. Nee. Niks niet. Dokter heeft gezegd, als hij geen honger... Allee. Dokter heeft ooit eens gezegd, als hij geen honger heeft, dan zal hij niet veel eten. En heeft hij honger, eet hij wel eens een maand. Dat is gelijk een volwassen persoon uiteindelijk ook. Hè. En
mogen we wel gerust zijn dat hij wel zal eten als hij honger heeft. Ze zal misschien momenteel niet echt in een groeifase zitten. Hè? We gaan in ons tiny bed gaan kruipen. Dat eigenlijk toch nog wel best groot is. Ja, zo klein is dat tiny bed niet wat net zeggen. Nee. En dan zijn we morgen weer terug. Gaan we morgen hier een beetje meer van de omgeving zo wat bekijken. Want we zijn nu vooral op het park gebleven zo. Een klein rondje gedaan en dat is speeltuin, maar het werd dan donker. Dan zijn we teruggekeerd. En het lijkt me wel morgen misschien wel eens leuk om ook eens eventjes de omgeving hier rondom het park te verkennen. Ja, dat is voor morgen. Een goed idee. Mooie wandeling misschien. Tot morgen.